Het is nog wat moeilijk voor te stellen dat de stront van deze kou daarnaast verzwaar zal dat dit wetter lekker warm is. De vergisters van boer Luc de Boer zetten dong om in biogas. En met dat gas wordt van maat al het zwemwetter van het grien verwarmen. Dat betekent voor het sportcomplex, dat jaarlijks 2 ton kwijt is om gas, water en lucht, een flinke besparing. Nou, de besparing op energielast zal zeker tussen de 30 en de 50% wezen. En dan praten we toch over menige tientallen duizenden euro's. Wat dan het zwembadkaartje goedkoop? Je weet al eerder dat het een zwembad nooit duurt. En door deze mooie truc wordt de subsidiestroom iets minder. En kunnen we waarschijnlijk het kaartje aantrekkelijk houden, ja. Maar eerst moet er dan nog wel een gasliening online worden tussen de plaats van de boer en het zwembad. Een afstand van zo'n 2 kilometer. En ook is de vergister uitbreiden. Al met al is het een investering van zo'n 8 ton. Dat wordt betalen door de boer die ter tol weer lang subsidie verkrijgt van het ministerie van Economische Zaken. Hoe lang wordt het eigenlijk voordat het eigenlijk uitkent, voordat je je rendement eruit haalt? Dat kan ik moeilijk zeggen, maar dat is jaren. Dat is heel moeilijk om dat om te gaan. Haal je dat wel naar je zoon, wat het deelt instutsen wordt? Weet ik niet. Dat kunnen we nog niet zeggen. Maar dat is het risico van het ondernemen. Ik denk het wel, of is dan hier net om begonnen. Het hele project wordt begeleid door E-Kwadraat. Nevens dit adviesbureau van duurzame energie is de ruimte van volle meer voor zulke projecten. Je kan met heel weinig energie wat je in je omjouwing hebt, kan je hele leuke dingen doen. En dat jouwt ook een stukje binding met elkaar. Dus er lezen nog volle meer mogelijkheden om kleinschalig, lokaal en met energie wat in je omjouwing is, om mooie koppeling te maken met maatschappelijke zaken als een zwembad. Waar je dan een hele mooie samenwerking krijgen kunnen om je energie A te produceren, maar dan ook daadwerkelijk goed te benutten.